Goedendag. We hebben de term Hollands zomerweer best wel vaak gebruikt de afgelopen tijd. En voor de komende week gaat die term ook weer op. We hebben te maken met zon, we hebben af en toe te maken met veel wolkenvelden. En er vallen ook af en toe een paar buien. En dat leidt dan soms tot een mooie regenboog. In dit geval kunnen we zelfs een dubbele regenboog constateren. Ook vandaag kunnen er toch wel weer een paar buien vallen. Hier zien we dat gebeuren. Met name in de middag kunnen die overtrekken. Er kan best een stevige bui tussen zitten, mogelijk ook met onweer. Vanavond en vannacht is het dan rustig weer. En morgen ziet er helemaal niet verkeerd uit. Dat is dan weer zo'n mooie dag met flinke zonnige periode, wat hoge bewolking. En heel misschien dat er in het noorden nog een enkel buitje gaat vallen. De temperatuur morgen die loopt hoog op. Het wordt lokaal zomerswarm. Vandaag gaat dat niet gebeuren. De temperatuur blijft onder de 25 graden. In het zuidoosten kan het wel een 24 graden gaan worden. Zoals gezegd, met name in het binnenland vanmiddag nog een paar buien. Mogelijk dus ook met onweer. Er staat een matige tot vrij krachtige wind. Vooral aan zee blijft het toch wel stevig waaien. Ook op de Waddeneilanden is dat het geval. Maar daar wel de meeste zon. Dus dat staat er dan wel tegenover. Nou, vanavond en vannacht droog weer dan nou, morgen die wat hogere temperaturen. In het binnenland 24 tot 26 graden. In het noorden met die westenwind nog steeds iets koeler, 21 tot 23 graden. En heel misschien dus dat er dinsdagmiddag in het noordoosten nog een enkele bui gaat vallen. Ik sluit dat niet helemaal uit. Morgen overigens zat er ook wat minder wind en dat maakt het dan ook weer wat aangenamer. En de dagen erna, nou, dan het Hollandse zomerweer, dat is aan zet. Dat kunnen we goed zien op deze kaart. Iedere dag is er wel kans op een paar buien. Temperatuur over het algemeen in het midden van het land zo rond de 22 graden. In het zuiden zal het ietsje warmer zijn. In het noordwesten net wat koeler. Fijne dag.